Heb je er zin in? Nee. Mooie schoenen. Het doet echt zeer. Goedemorgen allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe vlog. Het is vandaag dinsdag en leuk dat je weer op mijn YouTube kanaal bent gekomen. Het is nu, even kijken, 9:50. Ik ga zo meteen weg, ik ga zo meteen met Jamira naar de stad eerst toe om even wat eten te halen voor vandaag. Want vandaag gaan we naar de Uithof en dat wordt super leuk. We gaan schaatsen en skiën, want we hebben via vakantieveilingen hebben zo'n bon gedaan, zeg maar, dat we gewoon 2 uur lang 1 uur van een les krijgen en eentje gewoon vrij. En ja, we moesten handschoenen hebben, die heb ik gevonden. Ik heb dit aan, ik moet dus een muurtrui en ik heb een spijkerbroek aan. Ja, I know, het is niet handig als je gaat skiën of snowboarden in een spijkerbroek, maar ik heb er zo'n boek mee. Ik ga jullie gewoon weer gezellig vandaag meenemen. Ik ga er zo vandoor en dan zie ik jullie in de stad. Ik loop dus nu buiten. Ik ben met Jamir. En we hebben allebei wel wat gekocht. Net bij de H&M. Het was niet de bedoeling, maar we deden het toch wel. Ik heb bij de Primark heb ik ook wat geshopt. Een gigantic unicorn floaty. En ik heb een weekendjasje gekocht. En voor de rest niks eigenlijk. Eten. Oh, eten. Like always, every time. Ik heb de nieuwe variant van Spa. Met watermeloen en strawberry. Jamira vindt hem niet lekker, zegt ze. Maar ik vind het wel goddelijk. We lopen nu in een bos. En wij waar gaan... zijn we net achter gekomen? Dat we nog heel veel moeten bijbetalen voor skiën en snowboarden. Dat we alleen de entrykaart hebben. Oh. Oké. Okay. Dat zijn echt wij weer. Dus dat eigenlijk een beetje. En maar ja. Ja, nog 10 minuutjes. Maar daar is het volgens mij. Denk ik. Sla je me dood, kind. Ik ben er vroeger geweest. Ik ben er nog nooit geweest. Ik ben wel in Snow World geweest. Met nee, daar, ja, hier ben ik ook nog nooit geweest. Oh, ik ben wel. Ben ik naar Snow World. Ik ben ook in Snow World geweest, in Zoetermeer. Ja, toen, ja, daar ben ik. Toen zag ik die piste, ik dacht dit kapot hoog. Nou, ik ga dadelijk mijn longen uit mijn lijf gillen, jongens. Ja. Eigenlijk dat wil ik. Ik Bambi. Niet op het ijs, maar op het en we proberen alles voor jullie vast te leggen voor de vlog. Als dat mag. En dan filmen we gewoon stiekem een telefoontje. En voor Snapchat en af en toe voeg ik dat er al in. Trouwens, ik vind de natuur vind ik echt wel op zich wel gaaf. Hier lopen we. Oh my god. Nou, Jamira, you're our... Volgens mij gaat dat maar dat weet ik niet zeker. Ik ga zo even terug. Ik ga zo meteen even terugkijken. Oh my god. Echt. Ik weer. Echt weer. Oh. Echt weer een Jamir. Ja, dan gaat dan lijkt. Van dan draai je je om en dan komt het van voor naar achter. Balling naar rechts. Van voor naar achter. En ja? Ja? Straks lopen met een gebroken been, van het hoofd. Of Jamira haar nagel is gebroken. Ja, ook met Wolen. Mijn zusje de nagel was ook gebroken bij Wolen. Nou, maar goed jongens. Ik film zo meteen weer verder. Als we in de Uithof zijn en alles is goed gekomen. En oh my god, we moeten zo meteen de lelijkste schoenen aan van heel fucking Nederland. Nederland van de wereld. Die bowlingschoenen waren ook nog niet bepaald fliekie. Nou, die vond ik wel sexy hoor. Ik voel me sexy als ik dans. Hey. Dus dat. En ik spreek jullie zo weer, want mijn arm is lam. Mijn lamarm? Oké, bye. Oh. Jimmy is een aansteller, jongens. Ja, ik ben een aansteller in de klas. Ja. En vanaf nu kan ik alleen nog maar een camera wilde met mijn telefoon. Want mijn vlogcamera dus niet meenemen op stap. Dus ja, nog nu slechte kwaliteit vlogs, maar wel leuk om te laten kijken. Jee. Nou, jongens, we staan op de skis. Kijk, de scheep! We staan op de skis, zo ziet het eruit. Super mooi. En daar hebben we weg. We staan op de skis, we gaan skiën. Woehoe! Oké. Ik ben erachter dat skiën gewoon niks voor mij is. Dat is gewoon. Oh, ik wil ook air clubben. Dat is echt heel leuk. Dat is echt leuk. Het is kapot koud.
Dan ga je zeg maar naar boven ga je erin. Op zo'n heel groot oranje balance ding. Wel leuk. Maar goed. Oké, nu moet ik weer subtiel hier af kunnen wandelen. Dat gaat me wel lukken. Als ik nu val, is mijn camera kapot. Is goed gegaan. Dus, tot zo. Inmiddels ben ik thuis en ik wil jullie mijn geshopte items laten zien van de Primark. Oh ja, bij de Primark. Den Haag. Als eerste heb ik een floaty gekocht. Deze! Deze unicorn floaty. En deze was 12 euro. Dus die vond ik wel heel erg leuk. En hij is lekker lang. En wow, oh my god. En trouwens, Pa heeft een nieuwe lijn uitgeprobeerd, de Spa Duo. En ik heb deze. En dit is met de smaak strawberry watermelon. Ik heb hem de hele dag gebruikt. En hij is ontzettend lekker. Dus ga hem allemaal even kopen. En dan heb ik voor de rest niets meer. Dus ja. Dus ik heb alleen dit. Lekker de drankje in de koelkast gaan zetten. En de float ga ik een kindje geven. En dan spreek je zo. Later, het is nu 9 uur. En ik ga super lekker op het nieuwe EP van Harvey. Dat schrijf je H-R-V-Y. En zoek het even op YouTube. En net heb ik ook kleding, zeg maar, foto's gemaakt voor kleding voor United Wardrobe. Dus dat, daar ben ik heel druk mee bezig. En ik heb het al laten zien in de vlog. Maar ik zag heel veel foto's en zo voorbij komen op Instagram. Dat mensen heel mooi gingen poseren met een floaty. En Clint en ik wilden ook een floaty om onze Instagram wat zomers te maken. Wil je ons volgen op social media, dan kan dat. Dan zal de link in de beschrijving staan. En laat ik ook maar even gelijk een poll doen. Dan kan je klikken op het i'tje. Ga jij op vakantie? Zo ja, waar? Laat even weten in de comments. En gebruik jij of wil jij ook een floaty? Een floaty is een opblaasbaar dier of voorwerp of eetwaar iets. In de vorm zeg maar, van een luchtkussen. En Quint en ik die zagen zeg maar, wel leuke floaties. Maar die waren gelijk dan tussen de 40 en 60 euro. Dat vonden we te duur. En we hebben er nu een gevonden bij de Primark. Deze unicorn. De Gigantic Inflatable Float in een unicorn. Die. Superleuk. En dat was maar 12 euro. Dus zeker een aanrader als je bij de Primark bent. Koop deze. Je hebt hem ook nog in een flamingo. Maar dan zit er een gat aan de binnenkant. En zeg maar waar je in kan. En hier kan je echt op. Dus superleuk. En hier ga ik zeker foto's mee maken. Ik ga nu lekker naar beneden. Lekker een toetje eten, chocolademousse, oh my god, dat was zo lekker. En dan, spreek ik jullie zo weer als ik ga slapen. Zoals je kan zien, lig ik nu in bed. Het is nu rond 10 over 11. Ik heb net YouTube video's gekeken en echt letterlijk, ik ben in shock. Jill heeft net een video geüpload. Ik weet niet of je het al weet, maar Jill heeft net een video geüpload. Dat ze gaat scheiden van Milan en echt. Dit had ik gewoon niet zien aankomen. De titel was een nieuw hoofdstuk. Dus ik dacht, oh, ze gaat trouwen of ze is zwanger. Maar ze gaat dus gewoon scheiden. Weet je, aan de ene kant, scheiden is best wel menselijk. Als je elkaar niet meer gelukkig maakt, ja, dan is het gewoon... Als je elkaar niet gelukkig maakt, dan is het zo van, ja, weet je, dan waarom ben je dan nog bij elkaar? Als je dan elkaar toch niet gelukkig maakt. Maar ik ga er geen woorden aan vuil maken. Het is hun keus. En die accepteer ik. En dus dat eigenlijk. En dus dat. Ik vind dit wel. Dit video anders. Ik vind het dagelijkse vlogs. Vind ik wel leuk. Ik vind het echt heel leuk. En omdat ik natuurlijk denk. Weet je, het is maar. Mijn weekvlogs. Weet je, dat kon ik ook niet vooruit gaan werken. En nu heb ik elke dag gewoon een losse vlog. Dus dat is super chill.
Ja, kijk, daar ligt trouwens kleding die ik mee ga nemen op vakantie, deze hele kast. Maar op een aantal items na, hier ook liggen nog een aantal items die ik mee ga nemen op vakantie. Ik heb super zin in vakantie. Ik wil alleen nog even een koffer of iets. Want ja. Ik ben echt blij met mijn floaty. Die is super leuk. Dit is trouwens echt mijn kledingrok geworden. Maar dat moet even een goed systeem voor verzinnen. Dus yes. Ik ga denk ik lekker slapen. Ik ga bij deze ook de vlog afsluiten. Ik hoop dat jullie het meer leuk vonden. Doe die duimpjes omhoog. Vergeet niet te abonneren hier onder de video. En vergeet ook zeker niet op het i'tje te klikken voor de vorige vlog. En de polls die ik in deze vlog heb gesteld. En dan vergeet me ook niet te volgen op Instagram, Twitter en Snapchat. Allemaal in de beschrijving. En dan zie ik jullie in de volgende vlog weer. Dus tot de volgende vlog, guys. Doei!